De reden dat wij hier in dit ordinaire kroegje zitten? Tja. Dat zou ik zou u te hollen net niet eens weten. Wacht even, let me dat eens even op. Zo, hier staat het. Het gaat om een bloos. Wij doen hier een onderzoek naar de literatuur op het platteland. Hier, in dit achterland? Ja, sorry. En is hier dan überhaupt iets aan de hand? En moeten wij dat meten? Hoe heet de man die hier achter staat? Hoe heet de man? Een kasten? Hoe heet de man? Een kasten? Hoe heet de man? Wat heet er? Wat heet er? Wat? Wijn. Wat heet er? En wat? Ja? Wat? En wat? Nee, het is altijd kasten. En wat zei je dan? Je zei nou wat? Wat zei je? Ik zeg het niet. Ik zou Ik kan in een mondje geven op en daar, maar dan kom je niet goed uit. Wat zei je nou? Nee, wat zei je nou? Wijn. Kasten. Kasten. En wat dan verder? Verder. Kasten? Wijn. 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 Wat? Ik ga net zo goed jaren. Wat gaat ze zeggen? Het Frieske Boekenweek is geschenkt 2012. Waar gaat dat skreun? Kan toch net moeilijk wijzen, jongens? Wij zijn met z'n allen Friezen. Nou, weet je dat net? Sietse de Fries. Dit is weer sneu voor Sietse, weer 100% niks. Je gaat toch niet dood? Wat is dat met maken van me? Wat dacht dat met drie is dat diep? Je wat? Je nek masseren? Nee, ik heb nog nooit iemand een nek gemasseerd. Ja, ga er maar wat naar die man toe, hè. Ja, dan op die kruk. Ja. Je nek masseren. Niet aankomen, jij, dat doe ik. Ja. Je ziet die handjes wel van hem, hè. Nou, dan zullen we het beleven. Hey, zie je dat? Jongen, jongen.